de vaan van de Sjeive deed mee. Dat is niet Sjeive zelf, maar de vaan van de Sjeive. En ik wil even een liedje van de Sjeive oefenen. Kom bogus met Sjeive. Van die en doe is gek. Dat is het liedje van Sjeive, de vaan deed mee. En hoe... ja, maar ik wil ook niet alle lieden, instrument naar voren. Alle zaadharmonie moeten allemaal komen. Ja. Want we gaan dit combineren. De vaan van Sjeive met alle zaadharmonieën. En daarna komen we ganz goed daar. We gaan nu een jamsessie doen. Dus iedereen die zich gewoon voelt in het instrument heeft, dan kan je staan. Dan zit ik, Michel Paanders moet ook naar voren komen. Een beetje de stijl van 3x3 is 9. Peter, de dirigent, moet staan, supertalent, moet ook komen. Dan zet maar gewoon. Peter moet naar voren komen. Ja. Er werden liedjes gespeeld die nevens ooit geoefend hebben, dus dat kan zeer verrassend zijn. Hoe is Peter, de dirigent? De trompetist van de net, maar ik zit er al, ja, prima. En Peter Keukels gaat er ook even komen. Peter Keukels instrument zo daar. Dit is niet geoefend. Dit is de echte jamsessie. Oké, dan komen nog een paar trumpjes bij. We beginnen met... We beginnen met Sjeive met de vaan en daarna gaat het helemaal los met het eerste volgende liedje speelt, dan wel opgevolgd. Ja? 11 minuten, zus niet meer. Dan ga ik er weer.
Het is nu het einde van de jam sessie, want er zijn weer nieuwe artiesten verder. Ik hoop dat het is echt geweldig. Ik denk dat het een goede actie ging. De jam sessie. De punten van de jury. Ze hebben mij dat weggevallen, de jury. Ik weet niet waarom, maar ik heb er heel eens verstand van, maar ik ben nog nooit zo weggeblazen als hier vandaag. Dus dankjewel. Dat is geweldig. Ik ben ook nog nooit zo weggeblazen. Dus, Sjerp Koper, 50 punten heb ik gegeven, wat heb ik gegeven? 44 punten. Zwaar Koper, 44 punten. 37 punten. Slagwerk, 22. Kaart vandaag. 34 punten. Muzikaliteit, 30. 30 punten, 30 punten. 28 punten. 28 punten muzikaliteit. Kwartierieën, 34. Hier hetzelfde, 32. 32. Zwaan Vrouwlu, het wordt er nog het meer en minder. Ik had er zelf 40 punten willen geven. Voor de diversiteit, 44 punten. En ik heb het totaal, dat is heel spannend. Ik wil een keer een roffel totaal. Ja jongens, het was fantastisch. We hebben de punten gehoord, maar origineel is het zo dat de prins, de stadsprins van de Paarse, deed de uitreiking van de trofee. Zit je er nog hier allemaal?